Er waren nog meer wedstrijden in het amateurvoetbal afgelopen weekend. Wie deden de ploegen het Oedo-Zoetzendgebied? SCH Herten komt in de tweede klasse F en speelt vooral tegen ploegen uit het zuiden van de provincie. Zoveel tweede klassers hebben we voornamelijk niet in onze regio. Alleen Veritas en Wilhelmina uit Weert, maar die zitten toevallig in een andere pool dit jaar. De tegenstander van afgelopen zondag was Sporting Heerlen. Geen hoogvleger en SCH wil dus de punten in eigen huis haaien. Want dit seizoen speelt de ploeg uit Herten vooral heel veel wedstrijden gelijk. En dat kan zich aan het eind van het seizoen opbreken, want dat extra puntje voor de overwinning is natuurlijk metgenomen. Tegen Sporting Heerlen ging Herten flitsend van start. Alleen doelpunten die zouden er pas vallen later in de wedstrijd. Vlak voor rust vielen er in korte tijd 4 doelpunten, wat ervoor zorgde dat de ruststand 2-2 was. En ook in de tweede helft ging de score gelijk op. Doet dat Nicholas Mitchell een kwartier voor tijd de winnende treffer scoorde. 4-3, een spectaculaire uitslag en eindelijk weer 3 punten voor Herten. We gaan 3 klassen omleeg naar de kelder van het amateurvoetbal. En daar is Lin Hel op weg naar het kampioenschap in de 5e klasse C. Zover is het nog lang niet. Maar de gasten van zondag, Lekker Boys, hebben weinig in te brengen tegen de toesploeg. Nou, in een 3-0 ruststand eindigde de wedstrijd uiteindelijk in een klinkende 6-1 overwinning voor de toesploeg. Lin heeft dus al de eerste periodetitel gepakt in 5C en bleef 5 punten voorstaan op de nummer 2 SVH uit Herkenbos, die in eigen huis met 2-1 van MBC uit Maasbracht wonnen.